Joep, we hebben een beetje raar, omdat wij al met elkaar... en ook voor een groot gedeelte van de kijkers... maar misschien ook niet iedereen al even gesproken hebben... ter aankondiging van ons eigen programma in een wat langer gesprek. Dus we weten waar de titel vandaan komt. Maar was het een goed nieuwsjaar? Was dit het jaar... Sprong er iets uit voor jou waarvan je dacht... daar kan ik echt iets mee? Ja, er is wel veel gebeurd, ja. En wat voor mij eruit sprong was de zaak Mauro. Ja, en daar kon ik wel mee. Ja. Daar heb je ook over geschreven. Ja. Is dat overigens ook... zijn veel van de columns haakjes waar je zo'n jaar aan op kan hangen? Waarvan je denkt, hé, daar wond ik me in februari of in maart of in augustus al over op. Deze haakjes neem ik Ja, mee. ik ga nooit in oude columns lezen als ik ga schrijven of zo. Maar heb je ze gewoon in je hoofd? Ik heb in mijn hoofd en denk, oh ja, dat. Ik ben ook niet zo heel erg dat ik denk, per se dat moet erin of dat moet erin. Als het niet automatisch in mijzelf leeft. Kijk, ik ben gewoon degene die de conferentie houdt. Ja. En het is het persoonlijke stempel. En ik ga niet heel bewust in een boek zitten kijken of in een oude krant en denken, oh ja, dat moet erin. Het moet er echt in als ik vind dat het erin moet. Jouw column Mauro heeft veel ophef veroorzaakt. In de zin dat heel veel mensen daar... Ja, de Alkmaarse Mauro, zeg maar. Ja, de Alkmaar, de nieuwe Mauro. Ja. Jij riep zelfs op van misschien moeten we wel wat met z'n allen doen. Bijvoorbeeld geen kerstboom neerzetten. Nou, het ging mij meer om dat die Hero Brinkman... die had ik expres niet genoemd in die column... dat die op een gegeven moment een sfeer gaat creëren. Er zijn te weinig kerstbomen op Schiphol. En dat komt door de islam. De moslims willen dat niet. Ja. Waarop de man bij Schiphol zegt, dat is helemaal niet zo. En daar Sinterklaas gewoon die sfeer creëren. En die man is ook helemaal niet op Schiphol geweest. Het gebeurde ook dat de PVV'er Uri Rosenthal aansprak op zijn Jood zijn. Iets waar ik dacht, nou ja, dat hebben wij toch in de politiek niet meer meegemaakt. Dit wil ik niet. En toen kwam ook nog eens die Josef. En het ging me om buiten of je links of rechts bent. Op het moment dat wij in een land komen waar we kinderen van 9... die 8 jaar in Nederland wonen, over de grens gaan zetten. Ik vind dat we dat niet moeten willen. En dan regels en regels. Ik weet, daar zit de advocaat. Maar op een gegeven moment is er nog iets, een hand die over een hart gestreken kan worden. Dat doen we niet. Dan zeggen ze, ja, maar het gaat om 800 kinderen. Nou, dan gaat het om 800 kinderen. Ja. Maar we doen het altijd, hè? Ik bedoel, het gebeurt. We deden het altijd al. Ja, maar nu begint het echt een vorm aan te nemen... en waarin ook mensen hun gelijk gaan halen. En ik denk dat we dat niet moeten doen. En ik praat ook namens mijn ouders die me hebben opgevoed. Dat dit land waren we niet en dit land moeten we niet willen zijn. Denk je niet juist dat we dat land al lang waren? Want dat deden we altijd al. We zetten altijd al kinderen uit. Volgens mij werd er altijd wel, een uitzondering gemaakt. Werd er wel een vorm gevonden. Werd er wel iets gezocht. En volgens mij gebeurt dat nu, hoop ik, ook nog steeds wel. En dat was eigenlijk meer mijn oproep van, nou ja, laten we daar nou toch eens de grens leggen. Ja, nou ben jij een invloedrijk iemand, een opiniemaker zal ik maar zeggen. Er werd ook een beroep op je gedaan om in deze het niet bij je column te laten. Maar om de straat op te gaan, of wat dan ook, in elk geval een aanvoerder te zijn van de beweging die zou zeggen, we pikken het niet meer, bij wijze van spreken. Dat doe je dan weer niet. Nee, omdat ik mijn stukje heb geschreven. Mijn stukje is volgens mij echt een paar miljoen keer gedownload. Het was een oproep aan politici in Den Haag, links en rechts, gewoon allemaal, aan de mensen. En ik had geen zin, ik had juist zin in de tijd van internet om het met die column te zeggen. Ik heb het nu, hier zitten we er weer over te praten. Ik weet dat het nog steeds een discussiepunt is, op scholen, bij politici. Er wordt over gepraat. En dat vind ik meer dan genoeg. We moeten op een redelijke manier. En ik zag mezelf niet weer staan. Ik zei ook letterlijk na T-Mobile. Op een gegeven moment wordt men ook Joep moe. Dat ik daar weer sta. Ik dacht, de column is geschreven. In de column heb ik het volgens mij haarscherp gezegd, verteld. Lees de column. Kijk ernaar, discussieer met elkaar. En laat de uitslag zijn. Tenminste, als ik zie het aantal reacties wat ik gekregen heb. Dat men echt massaal denkt, ja... Maar je kan ook zeggen, als je over T-Mobile opwint... Ja, maar dat is iets heel anders. Ja, precies. Maar dit is misschien veel belangrijker. Ja, dit is ook veel belangrijker. Ja, dus waarom zou je daar dan niet een blad over maken?
Oh, daar wil ik graag een blad over. Maar nee, maar er was een meneer die schreef dat ik op 25 december... om 2 uur 's middags op het... Binnenhof? Op het Malieveld moest gaan staan. Maar er was ook de meneer die bij Pechtold in de vuilniszak zat te rommelen. Ik weet niet of ik met die meneer mijn eerste kerstdag wil doorbrengen. Dat weet ik niet. Ik wil heel graag actie voeren. Maar ik heb heel bewust gekozen, en ook in al mijn antwoorden en nu ook... ik vind dat er actie moet komen, maar op democratische wijze. En ik hoop dat gewoon met de volgende verkiezingen... dat mensen zeggen, dit willen we niet meer. En ik hoop ook dat gewoon doodgewone mensen die PVV stemmen... ook bij zichzelf denken, nee, dit willen we niet meer. Joep, mag ik wat vragen? Hoe reageren de politici nou op zo'n column? Niet. Ja, of ze twitteren 2 regels, dat ze bij mij eens zijn. Maar... Niks? Nee, niet echt in het... niet naar mij toe of zo. In de voorstelling, die Paul en ik allebei al gezien hebben de afgelopen week... heb je aan het einde, maak je ook weinig illusies over de reikwijdte van wat je eigenlijk doet. Hè? Ja. Je zegt van, ja, god, wat maakt het allemaal uit? Ik heb me verzet tegen het ene bier... en dan komt er wel weer een ander bier wat nog erger is, bij wijze van spreken. Ja. Dat realiseer je eigenlijk dat met de column ook zo is? Dat je wel weet van, ik kan de mensen op scherp zetten... maar wezenlijk veranderen zullen anderen uiteindelijk het is meer, wat ik aan het eind van de voorstelling doe... is meer het relativeren van jezelf. Een heleboel mensen maken zich heel belangrijk. U weet hoe dat gaat bij Ajax. Hè? En ik wil een beetje mezelf terugbrengen van... nou ja, wie ben ik? Ik ben maar een mannetje dat een 1 uur en 10 minuten grapjes maakt. En ja, doe ermee wat je wil. Dat is eigenlijk wat ik bedoel. Ja. Je richt je ook wel op het CDA, hè? Want Leers en Bleker zijn toch mensen die in de column regelmatig even langs krijgen? Ja, nou ja, ze schrijven zichzelf. Ze kloppen op mijn deur. En ze vragen of ze in de column mogen. Dat doen ze bijna wekelijks. En dan vraag je, wil je nog extra inspannen om iets geks te doen? En dan doen ze dat ook? Nou ja, goed, wat Leers en zo. En Bleker, dat briefje wat hij hier schoof. Daar zat hij namelijk. Ja, nou ja, dat blijft voor mij. Dat vind ik echt een van de raarste momenten. Dat een politicus dat doet. Ja, ik heb wel eens over nagedacht waarom hij dat deed. En vermoedelijk in de eerste seconde van de impuls die hij had om op dat brief te schrijven... dacht ik ga iets aardigs doen. Ja, maar ook... Natuurlijk. Ja, ook politicus. En hij wist dat het op tv was. Hij had ook na afloop kunnen zeggen... als je trouwens naar het voetballen wil... dat had hij ook kunnen doen. Maar het feit dat hij dat weer... dat hij een gebaar maakte met alle camera's erbij. Misselijk. Ja, ik zat juichend voor de televisie. Want ik zei, ik stoor me zo enorm aan die gemakzucht van onze paardenfokker... die daar op zijn malle laarsjes echt met een soort cirkelzaag door al die natuur heen wil. Dat vind ik echt vreselijk. Daar kan ik me mateloos aan irriteren. En dus ik zag dat. Ik denk, nou, daar gaat hij. Maar ik vond het heel fijn. Ik vond het zeer in Bleker te prijzen dat hij als een van de weinige politici... eigenlijk echt een van de weinigen... gaat zitten tegenover iemand, in dit geval een Mauro... en dus verantwoordelijkheid neemt voor een beleid. Nee, de vraag is natuurlijk of iemand zo stoer is... of omdat iemand het gewoon niet doorheeft wat hij doet. Nou, ik denk dat hij dat wel doorhoudt. Nou ja, maar ik denk het niet, want hij deed dat met dat briefje dus ook. Dat was ook zo dom. Dat had hij niet door. Maar dat is dus, ik denk dat je daar toch wel ik denk dat je bij die man toch wel ziet dat hij zijn hand gewoon overspeelt. Ja. En ik geloof dat mensen in het CDA zo vastzitten... want als ze zouden denken, god, we zijn een christelijke partij... dan zouden ze zich natuurlijk allemaal moeten schamen. En ik denk dat de meeste CDA's dat ook wel doen. En dat ze gewoon op slot zitten omdat ze niet weten wat... En dan komen ze toch het uitleggen. En dan toch nog zo'n briefje. Ja, het is een enorme spagaat waar ze in zitten. Maar ik denk dat je een heel goed inkijkje krijgt in hoe zo'n Bleker dan dus inderdaad zo heel impulsief wat doet. Joep, ben je al naar Maarten van Rossum geweest? Nee, helaas niet. Boven Everdorens? Nee, maar Maarten van Rossum had ik nog niet. Want Maarten van Rossum vind ik altijd heel erg geestig en grappig. Er zijn heel veel mensen die tegenwoordig een oudejaarsconferentie houden. Ja, Bo doet hem ook. En daar ben ik heel bang voor. Heeft hij met jou overlegd? Nou, ik kom Bo gewoon al fietsend op straat wel eens tegen. En dat vind ik gewoon een ontzettend aardig gozer. En ik vind het eigenlijk heel erg leuk dat hij het gaat doen. Ja. En Maarten van Rossum, heb je die geadviseerd? Nee, helemaal niet. Nee, volgens mij hoef je Maarten van Rossum helemaal niet te adviseren. En volgens mij was het hartstikke leuk wat hij gedaan heeft. Is het in die zin... het is niet zo dat je denkt, potverdorie zeg, het zijn er wel heel veel... dat voor jou, dat je daar ongemakkelijk van wordt? Nee, helemaal niet. Nee, ik vind het juist zo leuk. Laat iedereen het lekker doen. En er is er maar 1 op oudejaarsavond.
En dat ben ik. Ja. Er is maar één. Dat even gezegd is. Ja. En de rest moddert daar een beetje mee. Dolf Jansen hebben we geloof ik dan. Dolf Jansen. Ja, Dolf Jansen doet het in dit geval in samenwerking ook nog met ons programma. Ja. Want dat is de oudejaarsconferentie van Het Volk. Waarin iedereen die een leuke grap heeft dat bedenkt. Volgende week dinsdag zenden wij dat uit. Ja. Kortom. Ja, maar zoveel mogelijk mensen moeten het doen. Echt waar. Ja. Ja. Mag ik nog één vraag stellen? Heb jij eigenlijk last van de crisis? In de zin, ik bedoel niet financieel jijzelf, maar wel dat misschien de zalen minder makkelijk voorkomen of zo? Want daar horen we wel, niet over jou, maar over collega's van jou wel verhalen over. Daar wil ik daar wel wat van zeggen. Dat ik het een beetje van bepaalde collega's raar vind om de schuld bij de crisis te leggen. Ik denk bij die collega's wel eens... Ja, misschien is het niet de economische crisis. Misschien is het een hele andere crisis. Een creatieve crisis. Wat? Een creatieve crisis? Ik zei een hele andere crisis. U moet... Kun je iets specifieker zijn wie je daar dan per se mee bedoelt eigenlijk? Nou, er zijn die klagen over de btw-verhoging en dat soort gedoe. Dat de mensen niet komen door de btw-verhoging. Ik geloof dat niet. Ik geloof mensen willen naar een artiest of willen niet naar een artiest. En nou ja, ik heb er tot nu toe geen last van. Maar op het moment dat mijn zalen leeg gaan lopen, meneer Pauw... dan komt het door de crisis. Juist.